verzekering vet uit mijn dak, jongen. Ik had een panno. Hij zei ons ja, vet chill, man. Of net dan, hé. Ah, dat is toch mooi? Net aan. Mooi wieven. Ik denk van uit mijn dak van lekker wieven. Ik heb mijn dak weer op de auto. Ik heb mijn dakje knikken, had er al mijn shit.